Hallelujah. Dank u Jezus. Mijn barwa Odi, welkom. Today baka we day live. En het planning bij sinds maandag, maar God is onze genade. Ik ben vandaag hier voor Taigyu Abra Asansa Matragro Taigyu voor deel naar you. If you kom in binnen, je meldt ons maar, je tagt ons maar. En ook ik groet alle de mensen vanuit het buitenland, mijn barwa Odi. En met bar alles Amsterdam, maar ook alle geestelijke leider, alle politieke leider, maakt niet uit. Ik groet iedereen in de wonderbare naam van koning Jezus. Ook Godred Ministry wil ik apart, apart en we doen nu een vaste voor CBD. Dus met bar ook toe alles, maar dit is de derde day voor een vaste Godred Ministry. En als je maar ondersteunt, je mag voor ondersteunen. Je hebt je vast, je hebt je relatie. Het gaat ook om een persoonlijke groei, een persoonlijke, de dingen wat je God vraagt, dat God ook kan helpen. Yes, dus de derde dag van vasten. Je mag vasten mee. Je mag gebruiken misschien alleen groenten, misschien alleen beschuit. Jezus bij vasten 40 dagen lang, Mozes bij vasten 40 dagen lang, zonder wanja of wandering. Maar Daniel bij vasten naar groente, naar meti. Yes, en ook je hebt Mayona bij vasten, dus het ligt helemaal aan een relatie met u met God. Als Sangare tegen je, dat je doet dat. Amen. Dus als je wil vasten mee, biggie mee, op de voorspreek op Abraham, strijd die persoonlijke relatie naar Gado, en dan het tweede prijs dat je go Abraham. Je tak Abraham, alobi voor Masra Gado. Nogmaals, je mag vasten mee. Wat ik ook nog wil zeggen, ik wil me verontschuldigen, want 12 uur zou ik beginnen. We beginnen 12 uur zodat we ook meegaan via buitenland, ook dus naar Trasi Kondre. Jezus, Gado de Wambungado. God is een goede God. Als voordat ik verder ga, mek we jou begi naar alle respectie. Mek we no taxan uitwisserefi. Hemelse Vader, mek we je visie aan momenten die zie, me draag aan momenten die zie op, me actie voor lijn. Alles aan sami etaki me kan de voor you, me kan de mi eigen wan, me kan de awani voor you. Papa me begi dat je begeleid me, je leid me schrijf in alles aan sami edu. Ga me begi ook te de luisteraars, de kijkers, de wanta Facebook, YouTube, overal per video die ze doro. Me begi dat ze begrijpen in de geest wat de bedoeling is en wat u ze wil zeggen, wat het doel is. Zij wan bereik naar de apreki die zie. Maar de grand tangi, ga de wang sang. De na wan sikiti de gado me begi tak you de na den afra gado de wan sa de donder druk gado me actie voor leides ma disi gimi ina ning fu Jezus so mi e begi gado grand tangi fu a begi disi grand tangi fu de Engels say ba wak mi mo fo mek me no tak san mi nom taki ma mek mi tak precies san mi taki ina ning fu Jezus Christus. Amen en amen. God is een goede God. Gado de wan bungado. Nogmaals, het thema de today, liefde is de weg. Liefde is de weg. Welkom erbij. Everyday sharing, dealen en wansma. Want dit is nou een mooi boodschap. Dit is nou een leerlessen die everyone. Gado, op een boel nieuws, op een boel zijn ik voor leer you today. Oh my God. Oh my good God. Gado, want zo you today een boel nieuws. Liefde is de weg. Mooi thema. Halleluja. Dank u Jezus. If je zegt wat tek was maar cherry wat nou leer lessen je leer voeren uit preken die uit de bemoediging die. Halleluja. Mino de langere je moet je kon klaring en daarmee doe samen moest doen. Yes, my God. Halleluja. Welkom. Lobby. Today mo takara lobby. Oh my good God. Ina things awel libi jawab lobby van no do. Ha. Jesus ka. Nanga COVID pandemic ita pa grond tapu if you na lobby no man dora passi. If you na lobby no man sa passi. Want the day disi. A lobby one can make you dora a passi. If you no up lobby, you no man tanta pa passi. If you no up lobby, you no man de ina grond tapu de tendisi. If you no up lobby, yo do low sunny. If you no up lobby, mau kill you so mar. If you no up lobby, libis ma o take you with wasi. If you no up lobby, they no up next. If you no up lobby, they no te passi. Oh my good God. That make a team of today. Live the is the worker. Na lobby and make you. If lobby no den you ati, you know the next. If lobby no den you ati, you know the next in a day this in the tendency. Oh can you know the up lobby for before? Man no, me wan bamudok you in a for me wan big take you take lobby in you ati. If lobby no there, you know doro. If lobby no there, you know making. Oh my God.
Doro lobby one, yes, shine, oh my good God. If you know something, they shine to them, man, them back to the back now. If lobby not there, you at it, man, shine, oh my God. If lobby not there, fire doro, man, doro, my good God. The no, them may be get you back. Taki take a lobby. If you up lobby in you ati, you make one passy, your doro pay mus doro, and you destiny na second your doro. What sondre lobby in the day this oh. Inosa gersi suman gersi. Inosa doro pay mus doro, sondro lobby. Eno ma doro pay mus doro. Dame me taki love live the is the way. Na lobby na passy. Lobby na gers a passy. Lobby na a passy. Oh my God, what's my yeremi boom? Misak what's my yeremi boom? Live the is niet lobby na gers a passy. Ma lobby de a passy. Oh my God. And if you want go more fara, da me chay go take it para ma baken. What a lobby na lobby na a passy. And lobby ano wasani say pika strat say mambai. Hey, oi, mambai a wins falas a kurse opo esteiga. Bo mambai lobby noita. Lobby na wasani sang ine ano ko so sweet sweetie. Yakat kay at for werken. Oh my God, oh my good God. If mauro ko gyal lobby di sino ma abeng want lobby e guess like na wasan ko taki I 1 2 3. Nee. Alam ay taki ya na lobby sorry. Hey, tasma di na city wasi moeilijk. Oh, tasma de wang na ina oso moeilijk. Ik denk dat ik lobby makkelijk jasma disi. Ik denk dat ik lobby makkelijk gadisi. Ik denk dat vergevenis makkelijk jasma disi. Oh, in more punten de oh my good God. Oh my blessing God we bless this today. Oh, today the sister, the brother, sister, no begin a pisitoria. Oh my God. Logan was an summer, one day na city wasi ina also. Hey, come tagi, the lobby sister, Nilobu yere want to read. Hey, my God, today, one lobby day at today, one prisiri me ati, prisiri day masra. Prisiri day masra at the crafty. You know what to read. One man of one man en one vrouw en one man. Oh my God. Nooit one pres de taki ikisi wan buku di kaboro. De mano gi wan buku taki na soy mu libanga wan man. Hey. De mano gi de ma wan buku taki dis na system. Want dus maar script buku. Want voor ouders en leren taki die gaat die bij de China de bete taki na so mu se bon nyanga maere na so mu se bon nyanga mai mu se fija also mu se krima also hey sister so the biggest my leren all who well the Bible said te you esorgu you gesin if you esorgu you gesin dan na son do you do hey sister hallelujah. If you esorgu you gesin na son do you do ma Bible ma los for Bible buku asa taki apis dati arkibum. Ino kiswan buku fu leri fu sabify mus go nanga yu gesin. Hallelujah. De man nanga de pabe proberi fosi de be sor you. Hallelujah. De be tagi you wasani taki na so im libanga man. Na so im libanga vrouw. Na so im mus do na so im mus do. Aso de be leri en de sma fosi de be do dem best. Ma wasani nyo tagi you le lobby sister. Hey, sister, no taigi wasani. But the lobby something. No biga ufosi fosi mi guare man. Te you go in one relatie. Te go in one relatie. Igo fen wasma. Igo danga wasma. Igo moksanga wasma. Ne go in one relatie. Asiti wasi fu a relatie dati. Hey. Oh my good God. Ano dele fai my lady. Hey, desma de want pa leeftijd sabatori disi. If bijvoorbeeld ik roko mo patap sekom. Of ik mo pa wan trape siko en in my lady taki mo se krima grom, i mo se onderhou, i mo se wasaman krosi. Ma take mo po ina tapsi of a presipe yung mabelerio. Nee tek man. Na ma chai ko wan osoja. Na wan trasiti wasi. Dus anu asem san di mabeleri na asem san yo mitina oso. Omdat dat be de wan siti wasi fu fosi. Yo ma angai pa beleri taki imuse haraka jari mo krima jari imuse dusi imuse wasfat imedusi ma asiti wasi fu fosi. Oh my good God. Nang asiti wasi fu no ever skill.
Dus die je goed na situatie, dat je abi fu pas je aan na situatie lobby salobi brada. Dan pas je zit dat hey, dit is na lobby, dit is na dat. Maar sa say mangay pabeleri, of sa je beleri, je moet goed leven. Ano na srefi. A situatie verandert helemaal. Dat want dat dan betekent dat je no abi wan buku. Ino kitu wan buku af wa instructie wat leren dat je na so mo liba ngamang. Hallelujah. The biggest ma umindri. Ino kitu wan buku tu. Fu make mooi bakanga mooi sani. Mano tegi. Ada yuru door niet doe sani. Yangai vrouw. Oh, skatje na skatje li. Ada yuru door nee make sani. Make mooi bakanga mooi sani. Mano leri. Dus zo sani na libi. Na door dat situatie, door dat lobby, dat je abi, dat je overwin a situatie die oh my good God. Hallelujah. Oh my good God. Hey, soms maar in een ding, Jesus Christ. Hallelujah. A true lobby here. En biget mopo in je ati. Hallelujah. En door a true lobby, je hebt met boom keuze. If you know about true lobby, you know abi no make boom keuze. Wat je maar true lobby. Lobby, en wat ze zeggen bij lobby na gado. Oh my God. Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Nou, want man, lobby, if you have something you have gado in you, that lobby. Wat maar ze hebben poco disi. Fuzira lobby, fu mastra dena inimi. Mino sabi la sima so vini. You see? Fu di alobi fu mastra dena inimi. Mino sabi la sima so vini. It's a passing that. If you know about lobby, you know my winning. Oh my good God. If you know about true lobby, you know my winning. This you about lobby, fuka winning. And the Bible book give me taki. As Scott Amos said is, we can take a may say. A Bible book taki. Door that alles ben ik meer dan een overwinnaar. Dus if you know about true lobby, you know my winning. Oh my God. Oh Jesus Christ. A Bijbel bekend in 1 Korinthe 13 vers 13. Trouwens, usabak vrok toe voor a liefde. Daar staat het nou als eigenlijk in sabe uit het hoofd. Adin in 1 Korintiërs hoofdstuk 13 vers kom takabra afvruchten. Eigenlijk moet je abent dat me lezen, maar moet lezen je. Vanaf vers 4 kan je leven. Liefde is geduldig. Zij is vriendelijk. De liefde is niet jaloers. De liefde pronkt niet. Zij doet niet gewichtig. Zij handelt niet ongepast. Zij zoekt niet haar eigen belang. Zij wordt niet verbitterd. Zij denkt geen kwaad. Zij verblijdt zich niet over de ongerechtigheid, maar verheugt zich over de waarheid. Zij bedekt alle dingen. Zij gelooft alle dingen. Zij hoopt alle dingen. Zij verdraagt alle dingen. De liefde vergaat nooit. De liefde vergaat nooit wat dat profetie betreft, zij zullen teniet gedaan worden. Hier tori, a lobby negwe nooit, want true lobby negwe nooit. Te you up lobby na in you ati, a negwe nooit. Oh my God. Hier lees van afrok toe voor de liefde. In de gedulde jarusu, in jarusu je pronkt niet, je gewichtig, niet ongepast. Dus even de vrijdag go lezen. 1 Korinthe hoofdstuk 13 vers 13. Dat want taki a true lobby na wasandi abini ati. En te you aba true lobby I sorry. Wat abai babu taki sandinyo ati Ecuadoro. En eigenlijk if you lobby babene na aftak next tomorrow, ye shine wa ye shine. Na terwijl is my ziel, is my ziel, I shine in you. There's a licht na in you, my good God. Bijbel boek dat in Korinthe 13 vers 13. Ataki geloof, hoop en liefde. Van deze drie is liefde de grootste. Halleluja. Liefde is de grootste. Bijbelboek dat in Matthäus 22. Aan de bekende tekst. Die aan mijn actie Jezus. Hey, met jij go aan presi. Bijbelboek dat in 22 vers 40. Vanaf vers 37 tot vers 40. Bijbelboek dat kwam mooi sandape. Aan taki Jezus. Van mij kan doen. Voor mij kan behouden. Nee, is het tegen man taki. De toegrootste wet sande. Lobby ganong ay ati. You silly. Nangay verstand.
Dat nou want de eerste biggie one. Na taki, love je naaste. Hou van je naaste als jezelf. Halleluja. Oh my God. Dus aan vos presi, je moet lobby God en alles aan voor you. Dat je ziet dat je al lobby voor God o de in you. Dat je sabi zo winnen ja. En in alle situaties niks uitgesloten. En als dat eenmaal in jouw hart is, gaat het niet meer weg. Niks uitgesloten. Je kiest wel voorrecht. Niks nog sluit uit. Te je abba lobby voor God in you. You de wa winning man. Me de wa winning man. Jezus erigeri. Na inimiati. Dus te adesokba. Dat you erigeri. Oh my God. Jesus. En hier heb je dit. Heb je naaste lief als jezelf. Dat want taki op God abon tegen je taki. Je moet jezelf, je moet van jezelf houden. Self-love. Perde. Self-liefde. What is that? Jesus. Per self-liefde de. Dat is nou eerste wat en nog gewoon te voorbeeld na dat je furus aan het zijn na grond tapu en het bijzonder zijn na kondre ayer grond tapu is sukkel na sandisi ayer grond tapu is feta na sandisi ayer grond tapu is meka fout disi na sandimote gija schrijving oring onthouding fi lerwan trasma asandimote gija asandisi liefde. Zelfliefde. Heb een naaste lief als jezelf. Dat one taki, je moet lobby je schrijven, fos je loopt one trouwen. If you know my lobby schrijven, je loopt one trouwen. Oh my good God. En daarom heb je zie, a level voor lobby is verschil naar mensen. Des man loopt de schrijven, maar de one loopt trouwen. Oh. If you know lobby schrijven, je lobby trouwen. En dan zeg ik zie. Dat je kies een nep lobby. Oh God, vergeet me. De laboratory. Dat je kies een nep lobby. Dat je kies een lobby wat niet waar is. Dat je kies een lobby sa no true. Masker. Oh my God, de laboratory. Hey. Geef jezelf complimentjes. Nu weet ik als niet bij mij takken bakalo. Te was maar takkie mooi. Dan voorzien mooi. I mooi bij geboren mooi. Met tante ken altijd met de kasanis bij met takken baka. En het was maar takkie spang. Dan ik heet niet spang. Dan heb ik weer al een short. En het was maar takkie kon dekkie. Dan je zegt takkie de cross kom China to takkie kon dekkie. En ja ba wis kali weki sap takkie kon dekkie. Maar pas was maar takkie voor dekkie. Oh, mi kon dekkie. Oh, mi kon dekkie. Of pas was maar takkie kom mangri. Voor de ko takkie sani bij. Wado takkie kies eggs of ik kies wel soort sani te kom mangri. Ino sap tak de korte kom bigi no te kom angry. Je weet het toch. Maar dat nu aan tegen taki. Omdat je treffen en wan libi was zekerheid. Je wan libi. Voor situatie. Wat mensen zeggen zo dat je wan libi. Als mij tegen dat je wan libi. Nee. In bigi voor sap je treffen no. In bigi voor lop je treffen no. Geef jezelf complimentjes. Je bent een mooi mens. Maar if je het nou accepteert dat je mooi. If you don't know accept that na this na me. Im sap sumana you. Im sap payde. Im lobby schrijven. Mensen hebben soms helemaal geen tijd voor zichzelf. Daarna bedenken de schrijven. Dat zien ze zo eruit omdat ze geen tijd voor elkaar hebben. Daarna bedenken de schrijven. Voordat ik kon dangen een man. Voordat ik kon dangen een vrouw. Ik ben je groko. In mijn lukie je groko ik kom erop begin. De kop chiso morogro ibe suku fu sabi srefi aptengi srefi. No dat je gooi nu aan juk. Hey, de zuster met hij you wasani. Dat je moet in een relatie no. Dat mij tekilek ambra basi. Amai tekilek wan slaaf. Amai teki wan soort vast amai taigi bun keyak sani. Te portino safali de gooi. Soms je denkt dat na dis na systeem. Dit is het leven. Dus je wan libi zo. Je wan please amang. Je want please a vrouw. En daarom met a true lobby is aan de wan belangrijk zijn visabi. Somman etek wan vrouw omdat a vrouw mooi. If je ziet een mooie vrouw, ay mooi gite. Nee, lona vrouw bakala soort vast de vrouw schrijf je no lang schrijf je de man zo makkelijk. U let op te passen die. A man vind je mooi omdat a man loopt mooi.
Chamai kwa you aksama say one make for me. So wat wil je van mij maken? Wat wil je doen met mij? Wat wil je bereiken met mij? No fetiva man wat amau lau yanga woord toe, ook zo omgekeerd. If you dan aan mijn zuster, omdat hij maar mooi, die amau komoro bigi da amau ko lelijk. Yo lusamang yo skwantran mooi wang. Hey, zuster, dama ko ouro. Ama barba ko wet ama wirko. Yo lusama wat you wan mooi man. Ik denk als iemand mij go schoenen jongvrouw. Chaman bigyan nga vrouw. Omdat amay tika vrouw omdat am mooi. Dan man de in staat kudu alasani. A wisi ta ama kutro. Ama nespang. Wisi ta ama kuwakerki. Ama go. Wisi ta ama taki kudzu. Omdat ama love you. Ama wani omdat hij mooi. En if hij mooi. Na madama kudu mooi. Dan mara di yo make it ching sister. Dan mara di bero ko digi. Bio komoro deki. Bio make it ching. Dat is wat amau doen. Amau lusu tuku young boto. Amau lusu tek young vrouw. Young dame. Omdat die nog mooi moro. Hey. Ano taki no mooi moro. Omdat je zegt dat is mooi voor jou. Nee, lusa waarde voor jou. So ook toe. If you take a man omdat hij maar money. You take a man omdat hij maar wajin ang business. At di jaman no ap money moro. Yo lusa man dat ano lobby. Dat is kiwara liefde. Dat ano lobby. En dat no maar make passie. Want zij de make de mij kier de vrouw. Zij de make de mij kier de. Amang. Amau put alles op alat di you. Omdat ama vind dat you mooi. If you have dat ja one mooi lijn. Mooi Spanjol moet 20 naar 20, 30, 25 in de een bepaalde level. Die dan een mooi level ba. Amau ko dan ay omdat die mooi lijn. Maar die om ik actually komt dat 50 jaar en 40 jaar daar maar Lucy. Maar dat no de afspraak. Maar you go give refi helemaal naman. Dat ana true lobby. Inom lop was ma pa waji. Inom lop was ma pa crossi. Inom lop was ma pa so mooi weet en mooi ay en mooi sa jay poti. Dat want ik kan een true lobby. Ook tussen omgekeerd. De man, de vrouw nog loopt de man omdat de man big skin. Adi jama ook mangri. Jullie samen. Jullie samen wat in de wama van big skin. Dus gewoon tra big skin man. En dat ano true lobby. Dat no make a passie voor jou. Wat a passie voor jou. Ik kom voor die background tapu. Voor de lecture de debaka. Dus if you take asma. Yang asma mustang. Fute. We praten de praten. Maar je take asma. Dat je wan pisi. Dat je praat aan asma. Dus hij omdat ano awara liefde. Ano a true lobby. A true lobby srevi. Na te yang was mij kon de pas. Ano te asma gwa kerka na juda asma true lobby. Let op. Let op. Wat een bepaalde tijd in het leven. Asking er veranderen. Na let de wam ching. Kijk je de melkpanda. Dat die is zeker. Dat is nog correct. Zeg dat je het niet gaat weghalen. De one chimeisje voor Vivian. Ik ken TV. Dat ken kat TV. Dat is stop at TV van ook ken. Stop it. You know maar stop it. Je kan het niet stoppen. Dat is de waarom is. Omdat hij na zo ade ook toe alle limieten na op een fase. Pero een programma bepaalde leven, tiener, dat je ziet dat je van mooi lichaam, dat je van mooi skin, omdat na fase door op de moest bezo. Dat moet jij niet kunnen daarmee houden. Hey, amma je doet aan vrouw doen, aan vrouw kon dekina, also ay nyanga, ay kon bigate, nyanga, deki. Nooit amana itaki wansani. Nooit amana itaki wansani. Afro eluku ba mai nyang ama bere ko bigi ai dribi biri a bere ko bigi asane konomo amaske konse mai slap no mo igwe. Nooit afro ngai tega wansani. Achala nga me ko akara hey bere ko bigi amata kamo ni bere hey. Wat hebben jullie gedaan? Een ware liefde gaat eraan werken.
Daarom lobby no maar bayeng. Maar lobby mu roko go meeting. En daarom ik even roko go meeting na yo. Dat pa passia. My good God. Ware liefde. Je moet eraan werken. If je ziet kama asma idekekwe. Dat die no wat die met kama asma voor mooie daar bij mooie lijn. Daar komt biga. Je zoekt jong boto. Je zoekt jong meisje. Hey, vrouwen, mannen, koppel, huwelijk, zijn we met koppel en broko zo lezen. Een man bijvoorbeeld, vrouwen, hoe sabita omgang van 2 seconden, 3 seconden, ja, laat je de tijd aan mijn vuur, kon aan sani samen. Jongen, laat je, een vrouw 2 seconden, een man 2 seconden, 5 seconden, if no sari, sasa je doet, je go bij een soort van lektik, je kan vibrator van de karasan no sabi. Figo ye peace revi. Ma vi takanga man sa bako bidatino wani. Yo de kon a fros revi, a man revi, a fro kare asan no de da yo guastrati wata strato gelek fa wani. Yo wan go piping. Yo wan go to san that ano lobby. Semsa ira takidisito. Ira takidisi. Oh, ai boy, as mas contra mi saboy. Ugro contra le contra na bradangasa, no soto bradangasa. Jangan beda mana frau dues o me kumoy bela du me kip chu beda bradangasa. No am bradangasa mesa. Bradangasa no de da yang abi wa relasi. Dat want tak ye me ka relasi ko swaki. Die begin, nam papacha, mooi sani, brenje sani, je bent een beautiful, halas een schatje lief. No, just maar de 45, 50 jaar. Nee, na bardangasa, sis, je karen ening. Dat pap op chide. Pa mooi meisje de. Hey, kom je de zuster even ook toe tapaton disi. De gwango amang, akatori disboom. De gwango amang, dan de tanga ma omdat de no kisabu ku fale muslim banga ma wat asiti wase for verander dat de tanga man no de tanga man dat samen taki dat dedo dus dat doen ze alles op alles om die man tevreden te stellen. Dat is niet self-love. In no lobby isrefi, in loba man moro isrefi, in loba vrouw moro isrefi. Wanneer maak je tijd voor jezelf? Heb je naaste lief als jezelf. Dat wat ik moest biggen. Abi lobby gi usrefi fossi. Fossi yo abi lobby ga trawa lek usrefi. Wada amano amai poti onder druk. Is dat zo bijvoorbeeld. Wa vrouw gotanga waman. Dan midre bedina sandati. Kala ma vrouw taki boy, ik wil toch promo live doen boy. Ik wil toch dat studeren. Nee. Noko da sanati. If you tap taki gora ma pa mi oso. Noko jamoro, noko da sanati. Adata mau taki. Dai sap saya taki. Oké, maar man wil niet. Terwijl na dati lobby, a dati wani. Dus dat wat taki no lobby isrefi. Il loba ma moro isrefi. Hey. Il loba vrouw moro isrefi. A vrouw taki il loba vrouw van monede. Hey, I'm not like, well, hey, you love to come money. Tanga last year, fufu, your bigger dry business, your bigger food, your bigger alas what sunny. Feature money ga vrouw. Dat is niet zelfliefde. Keuzes. En snap zij kiro? Na hypocrite kiro. My God. Kom die wat voorbeeld. My good God. Gada wa bungaro. Yera wa pistoria. Aboy me. Is dit dan go bij salade? Ik buy salade. Je kan het in de grote winkel vinden, soms melk centrale en zo. Dat is bij salade. Ik buy een salade. Maar salade na gewoon groente mix hè. Maar salade no ano body, gewoon groente de poti salade, de pot salade en de wasen poti na asani gi gewoon dat de sering. Dat de mij gi was het saus sweet tro in het tapu. Dus nu wat is gebeurd? Die me bij asani, die mis dona nga boy mi no na waji. Dan tak oké, me nya mi salade no man. Dan me opasa dan me nya no. Da boy taki papa make. Nem te taki no, man nya masandisi. Yere ya papa, ik had kunnen me taki oké, yo man nya me taki ya. Nem purwa de sani gen. Kijk hem. Is lekker. Is lekker. Nem taki oké. Te wapisi nem yere. Wat is gebeurd? Asad no shooting game. Maar dan hij wil me tevreden stellen. Hij dacht, is lekker. Maar in een mof Asad no shooting. Dat gebeurt er met die vrouwen, met die zuster en die moeder. Dus dan man dacht dat de kenka kuis voor de direct.
Dan naprotect pa boy mito. Oh ja, is mooi. Als je ziet, we moeten gaan crossing van vrouw naar boeren. Je hebt gezien. A vrouw weer een crossing, een short. En dan kan je een soort lang aan boos aan die. De a vrouw tak, ben ik mooi. Hier man, ja, is mooi. My God, dat is die liefde. Ah, no true love in dat. Ja, mooi. Yes, mooi. Terwijl, als je nog moet solliciteren voor een project, zo, je steekt als aan die ouro. En het ook als je gaan Gandhi. Dan denk ik, ay, is mooi, is mooi. Ah, no true love in dat. En dan leer je no mooi. Want die artiest revino, de isang atori dat die. Maar je taki, ama je weer een cross, ik was straat no mo, one kleur no mo, of wat trui no mo, je weer no mo, nooit in op, even zaki no man. Dan ik go bij one trui ja man toch. Dan ta mij give money, bij one trui ja man. Ik kan maar weer one trui. Dan lang af van mij weer opo one day dat ik kan matak boy sana sana. Probeer voor weer one trui sana te wat. Chala ngai muse mooi gimi. O muse mooi go sefi. Maar nee, yo tegen maar ja, is mooi. Ab die boy me zo. Papa is lekker. Laat hem hier. Papa is niet lekker. Laat hem die actie met de lafusani. Dus dat heb ze. Ware liefde. Nummer 1. Ware liefde is de waarheid. Atrulobi na waarheid, daarom ik aan waarheid moest denken. At je de open en eerlijk. Die gaan ik aan mannen oma nataki ze waren naak. Dat wil zeggen, je moet open en eerlijk zijn voor elkaar. Je moet open en eerlijk zijn met elkaar. Dat bedoelt God. Ze waren naak. Om de open houden te maar wij houden terug voor de gek. En je denkt allemaal voor wat trasani. Look wat een mooi voorbeeld wat collega heeft. Die was wat brada. Minang een takkie hè. Dit gebeurt dan ook vaak hè. Minang een brada takkie. Ako luku minatay mi takkie. Mo wat tapsi. Mo chawan tu frok tu giu. Mi tak oké is goed. Abu so mange takkie mooi. At agwe. Die ay kom. Dan best donang wan trasister. Terwijl dan trasister de gatori. Ja, maar dat kon ik aan spelen. Nee, ja met me, naast kan spelen. Minder safe voor de sani, voor mijn assistent nataki, dat prating. Zit die was een kenkaman keus, jongen. Zit die was een kenkje keus in een libi. Zit die was een meku keus zou no one meki. Dat wat ik no about self-love. In loba mamoro is revi. Die amanchara sa ni kon gimiere nangen taki bum bum. Just want ancestor daw sa prating. Nee God. Nangen ik dat wat ik gimim cha sa nito. Maar si asiti wasi me kan mandis kenki. Asiti wasi me kan mandis kenki wat sang a denki ne at wat internet take later di mi acting. A denki ne atis revitak boy. Mino kaga mangera no ga vrouw, mino kaga madam no ga sister. A sister no vier bum. Isi? Il lobis ma moro is revi. I make one afspraak nga pastor ik tak yo chasa ngi pastor dan dat one transfer dat tak daw sa prating situatie kenka keuze voor you nadat ik kere voor de zuster en de broeder a situatie kenka keuze voor ding kutak bijvoorbeeld i lop one sani omdat iemand tak no man doen die situatie kenka keuze voor you. Soms maar, de mij go een pressie politiek vooral niet gado jong. Chaman aan mij tak aan mij prik aan mij tegen tak kooi na politiek. Stem give me mosetiko. Fai sama. Ama mo vai tapu. Ook bijna weer. Dus de man go de mij dat anu atrulobi. Daarom ik inu katek wasma voor om dat op aan mooi. Inu katek wasma om dat op voor money. Inu katek wasma om dat op also. Ino katek was maar de sandati. In te kas maar omdat hij loben. En daarom je moet goed kijken. De jongere zusters en de broeder ik wil je waarschuwen. Uno go zomaar. Uno go zomaar. Want zo me je go fasis refi zomaar. Je go fasis refi zomaar. No take one besluit op grond voor a situatie. Dat ik hier vooral de zuster. Vooral de zusters. De broeders ook natuurlijk. Wat gebeurt er? Dat dan een last dame, kira vrouw. Ama no mateken, maar ta vrouw no mateken. Een vrouw bij verwacht ik erbij moet wat heel trouw liefde voor jou. Omdat asma zie je en dat teki omdat hij mooi. Asma teki omdat kan je op money. Of kan je asma teki omdat je euroko, je kwam boeban, en maten teki no teki was zo man.
In te kwaman de uroko, in te kwaman... Hey, my good God, mensen komt tegen wasani. Misabi wat bijvoorbeeld jongen was mate. En nu up next, jong begin. Zie voor die 18 jaar jong in schooltijd. We struggle. We stuka. Chaman ko up waji nanga oso nanga sani. I guess afro van man tomorrow. Terwijl man afro struggle maintain. Ook vrouwen, tere bige staki, gender, asane bige waka. De wan lusa man, schoolje wan lusa man. Da kan de pema me gale atayu, da je wan lusa man, da ma wan kiritu. Want amabe lobi nga lasani, amabe lobi you more srefi. Tisi wan mai kiri wan vrouw. Dat wan takja ma loba vrouw more srefi. Amano saba waarde fu srefi, amano saba waarde van libi fu srefi. A vrouw no aba waarde van schrijven. Ino saben. Je maakt een keuze. Omdat je lobat a vrouw te moro schrijven. En a vrouw no belop je omdat hij sitaki ibo abo een bolibi na denk tak ay me konja. Ja kona sitaki no a fout. Sapsa nya lusu na mano kiren. Wat amal loba vrouw moro schrijven. Maar bij bedoel ik dat je heb je naaste, live as yourself. Dus in bige lobby schrijven. Is dat zo met eigen man? Complimentary schrijven. Hey, tasa ni jugu. Alla de je no auso no mo. Alla de je nya drink no mo na auso. Nanga ko fa ba mo erg. Je sama vesi, je si rep chivesi, je gwa toilet, je sribi, je opo baka, je gwa ko maka. Alla de na schrijven. Gorosi ede. Maak een beetje tijd voor jezelf. Ga even apart. Dat je maakt je tegen Israël. Dat na lobby Israël. No man, no disi. Go rustig. Tof man, te asane moro de. De go kruta mama. De go kruta mati. De go kruta. Amande mooi gisote. Afrobe mooi gisote. Die yang no de moro nena dagu nena pusi nena blakada nena kou. Amane disi. I forget dat na yang kou make it ching. Hey. Tegen zit ik als een faya. Go russie in de even. Hey, for when you schrijven. Mopo ik also want de ide vrij aan de lockdown. Ik bij een sap of een sansa in lobby. Is don een yang dat ik want tengi schrijven. Maar je maakt geen tijd voor jezelf. Je want de no mo etike ambra basa ma inaki no mo. No itaki hey, mi want trouwens wa juffrouw. Maar dat no. Mi no koto juffrouw. No. Ano mi also itak mi want bij wa wagi. Of mi want bij wa fi. No, dat me jari. Bijvoorbeeld. Maar dat je taki oké. Dat je stoppen no. Wanneer begin je met je eigen ding? Meneer Takim ko kosaman, maar in toesai lobby toch, en dan moet maar accepteren je toch, daarom moet jullie communiceren. Oh, taki. Terwijl we taki, we voorstel schrijven, dat je kan doen als je die lobby daar, maar van mijn lobby ernstig, en we ondersteunen je in een sansai lobby. If you actie taki, you want go rokawa, so roko, of you want go do so sani, you want go dance salsa, if I'm a lobby, en I'm a sap taki, you want echt, dan moet ondersteunen je. Amo geven advies. Zo omgekeerd aan vrouw ook toe. Maar nee, if you want, daarom make jongeren let op jaren. Uno tek man zo maar, uno tek vrouw zo maar. Luku boom voor ze. Taki boom voor ze. Ik zeg of zij want make voor me en zij want bereik. Nangami. Mino takim kosaman. Maar if you no more, amai tagi taki hey. Potinya vayare. Boy, te asiti wasi ine moi moro ye grani wat ine wan kami wiri. Je fuga fasiti wasi want in you ati ben je niet tevreden. Zodra je niet tevreden bent met X moet je het niet doen. Dat want taki nep. Inep. Aboy met taki papa, is lekker. Maar het is niet lekker voor hem. Terwijl grond give me a bongo maar give no lekker. Dus if you know de tevreden was sani, aman taki hey, we gaan dus hier. Ja, maar het is ook leuk hoor. Je zoekt passie aan altijd natuurlijk. Wij passen aan nou schrijven. Maar wanneer zij nou afvreden aan dat je doet. Dat is niet pure liefde, want liefde is de waarheid. En liefde is de weg. No make situatie bepaald moro. A rep voor je bijvoorbeeld. Na afro. Maar we forceren. If God ook give you tak na dis naam afro.
Kan je go take one trafro en dit is pas na you. Al lobby ne go relatie ne go maar weer forceren no mo. Dat wat kan you rep. Na lete op to haar ki bij waar kan so met tiki tiki to. Yo wan pote wan tisa kan no mai forceren. A haar go bora saka. Hey. Je forceert het. Want is dat dan als aan zelf met trobi en zelf met de kids revi u teka les dis u dilang was ma u shirang was ma met des masabi waarom nes mijn kids revi zei de kids revi weet je waarom omdat dan pas dat aan maar rep ama de stemma begin ama go opkron nang asma omdat asma mooi omdat asma asma wa buroko of onko ket ama chamoni dat zei sa later te asma verander asma bere kom bigi asma ako mobi alasan ko fout da mo go ko yung boto tangala jaru sokong ta afrau no omdat amay waka da awaka tu na siti wase meki mekkeuse is verkeerd dat ano true lobby dat ano awarheid en lobby na awarheid omdat lobby na gado amay bigyan lupa ay giyu fi takanga masukwa fasi o iwa waka damma waka tu iwa rei damma rei tu yeah ama nasma se waka gim mo purenge mo bige waka ama tek 50 I tek 60 de kari mocho de kari ganda sani de karama moy boy player mama denka koni sikai go teki dede ay lasa ware ay lasa liefde ay go verkeerd mes ay lasi want am dat ama neng tak asma ne gime moro na fasi mai vergiti di be ko 5 seconden I vergiti en a vrouw zegt, nooit net dat je was aan a chama ko daar go sukusane chano ma fene mora guastrati go suken wat anoma fene if you go up run for asandati cha a deja ma if you go up run yang ma de omdat amai seti ko mooi tedi nya kambra cha ma uta 50 jaar of 60 jaar ta torino wan sani moro yo sukuta kwa yung boto wat na daromi te kyaman you abasandati no asandati no inom te kamana om de sanati te kyaman om dati lobya man in te kapra omdat die lobba vrouw dat je het verleden van je bijvoorbeeld ama bij poti onder druk misap zo'n vrouw ja jong sang a vrouw e kiren strefi jamang na laatste voorbeeld nu haal aan a vrouw e lomba kama nomo ama taki disi a vrouw e do alles aan die pleit man makara ina vrouw ati anu lobba sa anu wan dwa sandati dat je si a vrouw e si doruit bijna no man mekes refik op moro want ay fuga fa siti wase were ede so we ni mer wat mo doen a ede spante ano sa pemugo ama trevi ama no ama ede spang wat ama sta kasma lok money head yas my one money mama no ama ne suku wan tra oplossing ama suka money no mo terwala mano afrida ine ati ano wara leader if asma lok money, dai mus masuk ku takang asma fu ko fenu an pasi natuurlijk ang agado wan kapuro ay desan disi. Dat na true lobby. No tai chocho isrefi moro ondro amang of afro sa inoman du aware. En dan me tegi as self liefde en die bige lobby isrefi, gisref complimentjes takang isrefi. Ab momento pe de you wang. No de tranga yesi. Abena buku tegi Abraham gano tegi Abraham tegi vrouw daigwe. Isa sa Abraham nu, ateke vrouw, ateke pa, atek lot. Adate kiru. Je go me kwan keuze of Israël voor een trans maar allemaal situatie. Zelfs Abraham denk ik, het me liep me padape, dat is mo zo gapa. Me neef wan kom me normaal me neef wan, ay te kwa hier bigi binnen baka. Je verandert je keuze door de situatie. Stop ermee. Met keuze uit je schrijven. En dit tevreden aan een keuze die je maakt. Hey, wat is hier? Vrouw me, I make foto. Chap. Milo mi weki, milo bente. I make foto. Da foto sa elo ya beste foto a haar mo pa uit een telefoon. Na ko so mi tak, hey, kijk, wat vind je van deze? Neem tak nou niet echt hoor. Ano pera pudrat mooi moro, omdat mi tak ano niet echt. Ano ang buong keuze, dat wan taki na op grond fu sa mi taki me kwan keuze.
Onderzoekatori boom. Waka is aan boom. Dai tek wan keuze. Maar mek denk je schrijven. Trek je schrijf terug. Go bij WhatsApp of go on pressie. If I beg you, if I drink WhatsApp, is that is done. Dat denk je dat begin lobby schrijven. Begin de tevreden. Oh me is het ching. Oh I me de tevreden niet. Oh me is het. Is dat zei omdat toen de tevreden gaan schrijven. Une lobby schrijven. Mek we body crème, kotika crème, wetala skin. Black, a black idea. My one guess one trust look at Michael Jackson a black at and one wetens revita kenkalen no so. Ano lo bes refi. Ti lo bas ma moris refi o kiras ma dai kiris refi wat in Espanga ilibi. Ti lo bas ma ti no lo bis refi yo wan kenkis refi. E mi fen tak mi bella plata yo wan go pot bella gisking. Ano boom. I bobit is after gado giap chi bobidati. Hè? Je wet is even een kotika crème te. Je gets ghost. My langa den no so. Hey. Tramai ala sot sanda my want to. Gade man fentaki de maski ala sot sani. Da frida bige lobby is refi. Dat wat aki no lobby is refi. Fight je wet is refi. Da para lobby is refi. You hold it by yourself. Begin by yourself te houden. Daar begint het. Vecht niet om man te gaan nemen, vecht niet om vriendin te gaan nemen. Begin jezelf aan jezelf te houden. De Bijbelboek zegt, want laatste om je doet dat. Nou, uroko je moest uroko. Je prikje abra uroko ba. Werk aan jezelf. Er is zoveel te doen aan jezelf. Voordat je gaat corrigeren asma. Maar nee, une wan lukus revi, dat we wan loop straks maar moros revi. Une wan lukus revi, dat we wan corrigeer te trouwen. Dus splitter in je oog, maar de balk in je eigen ogen niet in je shop bigis aan een ayin. Dat wat ik in je probleem hij zegt, na doe straks maar probleem wat je ziet. Er is genoeg tijd om aan jezelf te werken. Kijk de COVID-situatie nu. Kijk de vaccinatie nu. Dat is je sma loop des revi. Is dat zij zeggen desma? Hey, wanneer is mijn zuster taki? Ataka gona info voor vaccinatie. Wat zuster hè? Arki ben samen wat zuster. Ata emi dak ja ano teka vaccinatie. Jak gona sani a workshop asani direct ya lezing voor vaccinatie. Dan ka vaccinatie mo. Jak kom ano duurt 5 minuten. Oh no, ik anders kan wachten van die vaccinatie boy. Is toch goed man. Het doet toch veel met je. Oh, ik ga toch nemen man. Ik heb mijn naam gezet om het te nemen. Niet eens een uur. Ja man, de man lau je ba. Dat if you know, if na so wat de kristal, if na so snel ube ma fin sili jong, gigado, abe buere. Ube ifa kriser even om ay gado punya motek gado. Da be buere. So snel. Oh, you know what trabaja? If a mother taking, if a president taking, if a mother taking mi kateken tu, mi no dede. If a vrouw dat teken, ik teken toe. Pay zelf niet dat ding. Iedereen met je zelf is ready. Nou, omdat de maar dat teken, je want teken toe. Is fout. Je moet van jezelf houden. En je moet zelf bepalen wat je wil hebben in het leven. Maar nee, je bepaalt niet zelf. Je bepaalt op grond van wat de situatie is. En daarin neem ik wel een keuze. Wat jong boy, denk je van vaccin. Wat denk je jong? Van vaccinatie jong. Mi kan teken, mi no kan teken. Die staat hier. Nu tegen matak familie denk je. Vijf ballen kan maar uit, matak mi teken jong. Dat zei ik actie met he. You make your keuze bij de actie met he. Nu am te kan doen aan mijn twijfel, aan mijn vrede. Aan mijn lobes revi. Je moet eerst goed onderzoeken en voor sap je pot in is of sabi revi voor je doen sani. En mi no sabi revi go doen sani. Probeer jezelf eerst te onderzoeken wie je bent. Kijk niet naar anderen. No, nu komt dat aan het lobby. Begin loop je schrijven. Ik ben loop gado. Eerst dat begin werd na. Heb God lief met je loop gado aan hij ati. Je ziet naar hij verstand. Die loop gado. Dat bakarati na ataki. Heb je naast lief als jezelf. En dan begin na naast of je begin loop je in begin loop je schrijven. First je go loop naast. Die balop gado. Lobby schrijven. No go take one keuze op grond van transmateki. Oh, ai as man teken, no teken. If na man dat dopu. Ate wat ma betay mi di bordo be dopu. Jelas ba? Bordo tek dopu. Dan trek ka tek dopu. If tela bordo di
they can money on take doku. That's man and me. My good God. You don't take keuze op grond dat mensen zeggen. Waar mensen zeggen. Lobby's revi. Are you king? Je libi walis no mo. Are you king? Are you a bepaald vies revi? Daarom ik man tegen je taki no te kaspoiti of te kaspoiti of no disi no. Ik man tegen je. Want al ga je 1000 zeggen. Tek no teken. Tigo je taki a pastor laune ede. A pastor sikine ede. Ano pure liefde dape. Of te mi te tak teken. Dat tigo je taki ha awan tak mi dede. Awan met mi dede. Amai sen mi go te kaspoiti. Jeugdrecht moest met je keuze. En dat maakt dat vele mensen in het leven verkeerde keuzes maken. En daarom maak de kinderen schrijven. De zijn zelfs aan de schrijven. De loop de schrijven. Voor de loop wat trouwen. De loop wat trouwen morgen de schrijven. De loop wat trouwen morgen de schrijven tot slot. Maar mi want tijd want aan tot slot. Taki, you up one verleden. A man druk je men ten. Kan je de een huisvrouw of je doet een man doe je eigen sani. Omdat altijd smaakt tegen je. Is op jongere jaren kan je man bij bepaald je altijd. Kan je zien een kleur aan zijn lobby. Wat blauw wang. En maar taki no. Wat wit wang. En maar taki no. Die morso die dot die in een gebruik wit. Take blauw of take zwart. Maar omdat als maar taki take blauw of zwart dat je take zwart. If alle de jaren aan teken zo. No ik kom morgen bigi. Ja wie moet verstaan. You go follow was tapis refi. Make you eigen keuze. Lobby refi. Trek uit rep terug. Make mooi sani. Gies rep compliment. En dan taman tegi mooi. Fossi mooi. I mooi ba geboren ide. Na sem ski dete. Son wang chima meisje compliment. Boy je mooi no yere je mooi yere. If you saw wat kafa meisje. Pek. Klari. Wat dat we gaan denken samen taki. Ik ben mooi. Terwijl ano le best refi. Arki samen taki. Dat wat ik van traman kon dadelijk. Dan moet ik mooi lelijk keren. Au golu keten was pick up me gado. Au bigge pot langa wemper. Au bigge pot brush your wave. Au bigge pot biggie borsani. Au bigge pot disi. Au bigge pot dati. Omdat dat maar taki lelijk. Ja toch. Dat wat ik no. Maar me kan kiezen in een lobby refi. Asas maar taki je doe. Hey, man is commandri ere. How what gem, how biggest king, what a man is mangri. Hey, wat denk je ere? Hey, mensen hoe met keuze, boom. No makes maar met keuze giu. Make your eigen keuze. Hou van jezelf. Maak tijd voor jezelf. Praat met jezelf. Mino tak fe wa ka straat da of je big is doing what je de mau tak je lau. Ayu wanda ngas mada pe. Even go don't drink WhatsApp it in praxerie je denki. Ik hou van mezelf. Geef jezelf veel complimentjes. Wees tevreden met wat je hebt. Doe na sayude. Mano tek wa keuze op grond van sasma de aantal smadape. Kijk nou. Jezus was 30 jaar die Abigail Roko. Nu geef ik een bijbelvoorbeeld. Weet je waarom? Omdat 30 jaar Abi bombe voor dat voor mijn eigen keuze. Bepaalde mensen hebben bepaalde leeftijd bereikt waar ze eigen keuze kunnen maken. Maar wat gebeurt er? Toch te van matakino go. Primisi voor mijn lobby ma. Wat is mijn matai? Pas in bepching. Tembe tak swentori. Nooit mijn man wa met me was swentori. Nooit. If I tak me go tap sing, ayurak. If I tak me go swing na party mo sa ayurak. Ano be wan tak go swing? No am dem chino be mak go swing. Ano be lobeng. Omdat de chitsma be de fura water op grond fu de sansa de sma be de fosi. Dan no be wan make me go swing. Maar dim kom biggie. Nem ko sitak zwemmen is belangrijk in het leven jong. Ik moet leren zwemmen. Dus de min kan hem no be tegen moro. So lichin be duwa tu sansa na buntum be borop go swim toch. Maar zwemmen is belangrijk. Maar toen dat tijd, en bij mij kan ik staan met go zwemmen, go zwemmen. Maar die komt biggie. Die met tak kifu misrefi. Dus dat misrefi, ik go nou, dan me go zwemles, en tel ik mis op zwem. Dus jij moet een keuze maken voor jezelf. Het is nog niet laat. Je hebt je verleden gehad, maar ben je drukkie, kan je nog bereiken next. Kan je maar bij tegen taki, kan je go square ook als koutu. Maar tegen look on you, you want trans koutu. Of vrouw tegen look on you want trans zodat, of you want trans brandweer. That's my love. No go up in. You ati taki, you want trans brandweer. Die go trans brandweer.
You atitaki, you better taki you want singing. You want throw and singing man. Bigger make more take for Facebook, ja bigger singing put your Facebook. Max mas tak is up singing figo. No wakti was schouder klap je voor je begin. No wakti tak was matei tak je kan goed zingen. Begin nu met de ware liefde, want de liefde is de weg. If you no lobby revi, your charisma, you know one singing, you know one dancing, you know one do something for pay you revi can grow. Je moet toch voor jezelf houden, dan ga je dingen doen voor jezelf. Dat je grow. If na singing, of na dancing, of na say one do, bigger lobby's revi. Dat je sitaki a passie voor je, or de one singing passie, you de one blessing passie. Lobby's revi, dat think ba lobby's revi, dat je loop wat trouwen like you revi. Live the lobby's revi. Dat je ziet, oké, afvallig dat bij dati, de mabe weer ede, no, je sapsana city was je jere misteng, je jere apliki dela was maar jere van me leg je uit, abra al lobby, tak al lobby na passie, no, je gonna moro para na toekomst. No, im arki me, dat je begin no, in whatever plek arki, maar je arki, je adviseer je dat je teken mee. Wat je nu moet doen, je leeft nog eens nooit te laat. Wat zegt de Bijbel? De liefde vergaat nooit. Is nooit te laat. Je gaat nu de toekomst. Begin van jezelf te houden. Bigel lobby is refi. Dat is aan die de praxis die je want doen. Ik ben praxis dat ik me want op een bedrijf. Of me want bakken aan een serie. Of me want make ijsjes. Of me want je bent. Het is nooit te laat. Bigel lobby is refi. Dat je begin je business. Aan mij komt. Takanga man, mino takin no takanga man, mino takin ang takanga vrouw in tera vrouw wat daarom ik yang ende. Maar je moet met je keuze op grond van die je loopt je schreefie, en je abat true lobby, dat je op alles aan de winnie, besinga singi gigba. Na di a lobby voor mata de na enemy, mino sabi lasi, maar mi sab so winnie. Ti bige lobby schreefie, dat je abat winnie. No make one man kom bepaal jullie begin. No make one vrouw kom bepaal jullie begin. No make keuze op grond van situatie. Maar make keuze op grond dat sangado pot na in jou. Je bent gekomen. Ik kon na sangado pot na in jou. You blessing. And take you blessing. Waka na you blessing. And we kon na sande in you. Ya sande in you anu wan chimpo sani. Anu wan chinegre sani. En dan dans man, maar ik tegen want ik doe dus job. Tita ja, maar ik wil zingen. Look at you want zingen. Look at you want waka, you want dansen. Nee, maak een keuze op grond van wat in jou is. Maak een beetje tijd voor jezelf. No liep je schrijven lekker zo. Aan mijn brokken ati, efficiënt schrijven. Bijna ook weer schrijven no one kan. I take one pet van de karen no de project. I bonken papi bige wakal bige gewoon. Je weer een crossie. Bige shine. Lop je schrijven. My good God met tapanga san isang adis ne tot slot. Begin bij jezelf te houden. Mooi crossie. No kibre crossie mori na cross kasi. Iwan kibre de kibrete wa mooi president de panda menga COVID lockdown de ja so tene de moro bene no ma we de crossi moro te fi de ki bigip sa crossi te fi de ki mangrisa goy ni cross kasi hey look one mooi crossi where one mooi crossi if na one friend abi of one friend abi of na my abi also of na fro abi also way one mooi crossi you was in man thing hey it coming with netjes hey look at that te look what mooi wanja tama tegi pego dai te matakin ha laat me no laat me vrij zijn ha ipotisa ni vrouwen in mooi pego nou laat me even no ik mag toch kleren dat is toch kleren met moda ngai schrevi je leeft niet lang meer het aarde wordt erger grond tape komoro erg ino nu de bere ino magwa strati ino magwa face de mooi crossi di yab dape on langa yo tayni kasi futi de fu de pratengisma of de brooming. Maak tijd voor jezelf. Hou van jezelf. Draag mooie kleren. If is na Facebook you want make foto i poteng i lobby is refi manogo potu alos kinadoro se wadani lobby is refi I wan sorry smatak na disneng alas matap olata de desi f na todo f na keker vasande dape nee dat waki no lobby is refi I lob des ma moro is refi Facebook da make you wan put alas and make desi olata de
Met de sap direct. Oh, lata de dama sabi batak. Oh, so lata dek ba? Oké, dama kon pram gerecht. Wat amawan doro dape, amawan barekatori bam. Tamang bana malusi. Wat amang kofatar da tamo kamo nang lobby at dayo gyalay atinamang. De jongere vooral. Dai klari, dat no lobby. Amai ko opgrond fasan sama si dape. Afro go omdat die pota bigi borsu skin foto da asmau chati omdat die bigi borsu. Homo trebo bigi chati tanga las wat is skin bigi. Ye potis chadoro. Dat want taki wan sora man taki ya skin to. I wan sora man taki mi fresh mi borsu bigi. Datama wa tak bino tanga homo san yere fino lubu tanga langa yo prober walisi. If je mok sanga homo yo homo. If je mok sanga lesbian yo lesbian. If je mok sanga dat to vieren de tanati tanga la saup sanga yo. Ah, if je dan maar mij taxen zo'n Nederlandse draai tong, tanga la is er voor bige draai tong. Dus hou van jezelf. Maak geen keuze omdat je vriend zegt van nou, homo boy, je maakt veel geld hoor. Er zijn veel auto's hoor. Je ziet veel dingen wanneer je homo bent hoor. Dat je denkt, boy, dat mijn matidina systeem. Kom tek een kans hier. Kan de akka waka. Dat wallis idiotica kans. Dat je klaar dat je tandape. Hey, uitlopen is leuk hoor. Ik denk aan te verkeerde vriendinnen. Hey, uitlopen is leuk hoor. Maar man weet het niet. Ik heb twee schatjes. Kijk, dus wat man heeft voor crosskassieren. Toen man. No boy. Dat kan dat. Dat man nou dat. No boy. Ik werk mijn geld hoor. Mannen verzorgen me niet. Ik werk mijn geld. Dus ik kan toch zelf doen. Nee. Is geen liefde. Hoe lang ga je dat kunnen doen? Futele ki dede, ik siki of dan ama trek dat no man, dit is na seibanti, dit is na speer. Mi ap voor reserve banti mus detok ta vrouw no man dan me gize. Ja lobby na godok. Per aandacht de, per tende, per israfi de, bige mek tengi israfi mooi israfi de, mekate asani de taki fude dusu man di jagron tapu ne ngado gi awanda ti pro polanga man. Voor de dus een mooie vrouw die daar grond tapu de vrouw de nengado gia disi dat wat akin prodangen na dat taf you mek modanga you vrouw mek modanga you man en ulobus revi dat natru lobby abik pasensi gang asma no ati brong mano du so ko nam do tu apta frida you ati bigel lobby revi fosi takyo lo atrasma ano tasma borwa sali chas so tu ernstig ja is lekker chiboy is lekker dat tasma gole isap te resani ate angas makistro de resani Ecuadoro ikau idisi idagu idisi al te besa bori da je problema bor vrouw je bor ko kanga de da yo yere resani da ga je zoveel dingen horen mensen tot slot Mitegi, het verleden was zo. No mix mako ambra basiu. En nu is dit het. Nu begin je jezelf te houden in de toekomst. Je gaat ergens. Wat liefde is de weg. Je toekomst. Je hebt niet lang meer. Ik ken mensen in de 40 die nog een haastige leven leiden. De longo zo. Dan vrouw. De allerlei dingen. 40, 50 jaar. Je moest gewoon rustig liefde. Die beginnen na 6 van klok. Die door na 12 ben je 35 jaar. 33 en 35 jaar. Na 33 en 35 jaar, je bent saka. Dus in de 40 moet je rustig leven leiden. Iemand die wat relaxed leven. Inom die wat jugu moro. Wat als dan niet tegen je ba. Als hij seizoenen. En die aan melk taartje van check mopo. Inom atak ik ga niet eruit. Am tang. Tasma bij je kies bobi. Inom atak bobi gwa in si baka. Als hij seizoenen. En je moet rekening houden met die seizoenen. En was mij kies Bobby, je moet rekening daarmee houden. En was mij gewoon begin, maar kom op al gapje nog taki. Je moet. Dat kind wordt groot. Andere behandeling, liefde. Leer dat kind dat van zichzelf moet houden. Begin van jezelf te houden en hou van je kind. En zo kan het kind ook van je houden. Want het kind ziet wat jij doet. Je weet dat kind liefde. Je want gisteren een complimentje, of je hebt een compliment. Geef dat kind compliment. Je bent een mooi meisje. Als je dat kind geen compliment geeft. Oh, jongen op straat gaat die jongen dat kind compliment geven. En dan gaat het leuk vinden. En dat je hier een verkrachting. En dat je want voor mij een biggie kofo is eigen kracht is daar. Heb je naaste lief als jezelf. Begin liefde. Begin je kind compliment te geven. Geef jezelf compliment. Maar geef je kinderen complimentjes. Veel. Geef je kinderen ook veel aandacht. Zo ook je vrouw en je man. Veel aandacht en complimentjes.
Maar if je nog maar lobby is, dan je mensen van je die want man. Want je gaat zeggen, ik hou van je, je bent mooi, maar nooit hou je van jezelf. Dat want morgen wanneer dat de afro goe, dat je want kila van je kindertje, want in een lop je schrijving. Daar is de sleutel. Heb jezelf lief. Yes, dat naast roto. Lobby schrijving. Heb je naaste lief als jezelf. Maar hou eerst van jezelf voordat je van je naaste houdt. Yes, God will bless you. And God will love you. God will love you. Maar ik altijd. God love is the best love. God will love you more. Allah trasani. And you, adena you full love God too. Yes, make God bless you. Deel dit met iemand en praat met iemand. Vertel iemand over de ware sleutel van de liefde. Als sleutel voor al liefde, als sleutel voor al lobby, naar zelfliefde. Dat ommek je met boenkeuze. En dat ommek je op aandacht naar een ting, je vrouw, naar je ching. Dat ommek je op aandacht naar een ting, giresma om je heen. Er is zoveel werk aan de winkel. Om aan jezelf te werken. Oh, mevrouw houdt niet van dit. Ik moet dit doen. Oh, oké. Dit is zo. Oké, tot zover kan ik gaan. Dit moet ik er wel uitleggen. Maar waar moet ik dat uitleggen? Oké, dit is. En dit ben ik. Oh, dit. Ik ben zo. Je begint dat ik ben zo. Terwijl in Europa kon hij schrijven. Na lessie. En dan zeg maar, preek ik door hè. Ik ben zo. Na zo met tang. Je bent lui. Je bent lui. Daarom zeg ik, je wil niet werken aan jezelf. Dat is tang. Maar heb die jullie goed maar de balken en andere mensen ook, maar de splinteren iemand anders ook en de balken je eigen oog zie je niet. Zo midden, dat is niet daar. Nou wat nog maar veranderen me. Je lui, je bent lui. Dat is zo midden. Toen wat ik zo idee. So what I got Sunday. So my tak hey. One more tak wan sanja bakataki. As my gro kon fu de wan lesbian na so as mas koboro. Paraf koboro as ma belop chom sani. Ab chindi young no no for stand yo biga bay bruku nga trenga de sanati. Nee, is niet waar. Je moet waakzaam zijn, je moet dat kind vanaf het begin leren. Wat dat ding is. If I want to begin dan make ik keuze. Nee, ik kan niet voor je bepalen. Niemand kan keuze voor je maken in het leven. Niemand. Jij maakt je eigen keuze op grond van wat jij denkt dat goed is. Dat naar je keuze. Maar daarom zeg ik, begin bij jezelf te houden. Dan ga je keuze maken. Dingen die je tevreden bent. Waarmee je tevreden bent. Je doet aan die tevreden. Maar je doet aan omdat was een man tegen dat je doet. Omdat buurvrouw tegen dat je doet. Omdat directeur tegen dat je doet. Nou. Maak eigen keuzes in het leven. En kies de juiste richting. Dan God will bless you. Amen. May God bless you. And have a blessed day. God love you. God love is the best love. I love you too. God bless you all.